Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwalt en Dokkum en Kabel Noord. Goedemorgen alliëren en van harte welkom hier bij RTV NOF op kanaal 20 via Kabel Noord of via onze apps of website rtvnof.nl. Noffelijk dat je er van de morgen weer bij bent. Het is morgen, traditioneel de laatste dag van de Admiraliteitsdagen, de 8e editie hier. 2018 is het en wij zijn bijna daar aan de Tjerketjenst. Zodat je weet, de traditie al jarenlang begint de Tjerketjenst op de Snijntomannen. Een heel vast en wezenlijk onderdeel van de Admiraliteitsdagen is onlosmakelijk verbonden met dit evenement. En ek van de morgen zwaar wij er weer voor met alle vrijwilligers dat het Tjerketjenst live bij jou thuis te zien is. Dus nogmaals noffelijk dat jou erbij bent via alle kanalen. Het belooft een mooie tjenst te worden dat ik het draaiboek seizoen ga met een prutte interessante onderdelen, een prutte bemoedigende onderdelen. En ik ben op de achtergrond al repeteren. Die leed we hem straks zien. We staan hier eerst even op een mooi rustig plakje bij Dokkum en Grutje waar je achter mij de haven als jurgen die voluit met historische schepen. En een mooie sfeer om hier in ieder geval een Tjerketjenst te gaan. De Tjerketjenst wordt lier terug 3 voorgangers van de morgen en een van de voorgangers die zit op dit moment bij mij. Dat is Herman de Vries, voorganger van de protestantse gemeente. Goedemorgen. Goedemorgen. Even een hele rare van, maar hij er zin in van de morgen? Ik heb er heel veel zin aan, maar het hele belangrijke was natuurlijk het weer. De zon schijnt en daar ben ik heel dankbaar voor. 2 jaar geleden weten we het nog wel, hadden we veel water, hè? En een bliksemschicht. Ja. En daardoor is de dienst opgehouden. Dus ik ben heel blij en dankbaar dat het nu zulk weer is en de mensen komen al prachtig. Heel belangrijk voor zo'n soort dienst. We zien echt al heel veel mensen al binnenkomen lopen. Kunnen we straks ook nog wel even laten zien. Maar is dat belangrijk dat we ook hier met elkaar met zoveel mensen samen zijn? Ja, de grenzen vallen hier weg, de muren zijn er niet en je ziet elkaar niet aan als mensen van een andere kerk. We zijn allemaal Dokkumers of mensen uit de regio en de eenheid ervaar je hier echt heel duidelijk. Is dat ook hetgene waar jullie echt heel erg mee bezig willen zijn? Wat jullie vanochtend gaan willen uitdragen? Ja, het is het thema samen bouwen, dat we dat ook samen mogen doen. Een getuigenis zijn voor de samenleving als kerken. Heel vaak zijn we naar binnen gericht, maar dat we nu samen naar buiten treden en ook samen bouwen. En dat wordt ook wat zichtbaar gemaakt door de kinderen van de Sportkerk. De Sportkerk is ook een interkerkelijke groep jongeren die sport en geloof met elkaar probeert te verbinden. En Sportkerk is hier aanwezig met een aantal blokken die de kerken vertegenwoordigen. En die blokken die bewegen en die bouwen. Die blokken staan voor mensen. Voor stenen staat in de Bijbel. En dat zijn geen dode stenen, dat zijn geen dode blokken, maar die leven, die bewegen. En wij bewegen en leven mee en bouwen samen tot iets wat we straks wel kunnen zien in de dienst. Hoe belangrijk is dat, de Sportkerk? Want het is geen normale manier van het uitdragen van het evangelie, van het geloof. Wat verschilt daarin ten opzichte van normale dienst en de invulling daarvan? Nou, je probeert dus mensen te raken op een manier waarop ze ook geraakt kunnen worden. En jongeren zijn natuurlijk heel veel met school bezig, maar ook met sport bezig. En we merken dat we vooral jongeren tussen de 6 en de 14 jaar kunnen interesseren voor de kerk. En in plaats van dat ze naar de kindernevendienst gaan, ze gaan naar de kerk in hun sportkleding. En als de kindernevendienst of de kinderdienst zou beginnen, gaan ze naar een sportgelegenheid binnen of buiten een sportzaal en gaan sporten. Maar dan wel op een manier waarop ze de leefregels, de spelregels van het geloof hanteren. Hoe ga je met elkaar om? Gaat het om winst? Hoe ga je om met verlies? Al dat soort thema's komen wel aan de orde en worden ook besproken tijdens het spel. Sport en op die manier hen raken met de waarden die we belangrijk vinden vanuit het geloof in de Bijbel. En dat is dus ook echt tijdens de erediensten dat die momenten dan plaatsvinden? Dat klopt. Ze gaan niet naar de kindernevendienst, ze gaan dan met elkaar naar een sportgelegenheid op buiten en komen dan na een uur weer terug waar hun ouders en grootouders dan inmiddels aan het koffiedrinken zijn en dan sluiten ze aan. En hebben zij hun dienst gehad en ook altijd een kort moment van bezinning. Van waarom doen we dit? Waarom zijn we hier aan het kaatsen? Waarom zijn we hier aan het roeien? Waarom zijn we hier aan het voetballen op deze manier? En waar gaat het nou uiteindelijk om? Hoe vorm je een team? Hoe sport je samen? Hoe ga je met elkaar om? En hoe ga je om met winst en verlies en blessures? Al dat soort thema's.
Er zijn heel veel kerken in Dokkum en omstreken, hè, ongeveer 13, ik noem maar overtuigingen. Met heel veel kerken hebben jullie deze dienst ook voorbereid. Dat is toch best bijzonder. Ja, het is een groeiende groep kerken en daar zijn we heel erg blij mee. Niet iedereen doet nog mee, maar we zijn heel erg blij en dankbaar voor een groeiende groep kerken. En ja, 3/4 van de kerken in Dokkum die doet mee aan deze dienst. Sluit de eigen kerk deze zondagmorgen. Vandaar dat het ook zo belangrijk is dat het goed weer is. En dan kunnen de mensen komen of meeluisteren met RTV NOF. Hoe lang zijn jullie bezig om een dergelijke dienst voor te bereiden? En wat is dan het belangrijkste waar jullie mee bezig zijn tijdens dat soort voorbereidingen? Ja, het is de organisatie, maar toch eigenlijk ook wel heel belangrijk natuurlijk de inhoud. Het wordt op een geestelijke manier voorbereid. We beginnen de vergaderingen met gebed, we eindigen de vergaderingen met gebed. We zoeken naar vormen die voor iedereen te hanteren zijn, zou je kunnen zeggen. Want elke geloofsgemeenschap heeft wel een eigen vorm, liederen. Welke liederen zijn je gewend, welke muziekinstrumenten zijn je gewend. Er wordt goed over gesproken. Ja, hoe vind je elkaar in zo'n kerkdienst? En tot nu toe lukt dat heel goed en een groeiende groep kerken doet hier aan mee. En herkent zich ook in momenten in de dienst. Herkent de liederen, de verkondiging, de vormen, de rituelen die passeren in zo'n dienst. Ja. Doet u de dienst vandaag alleen? Samen met mijn collega Ton van der Wekken van de Christelijk Gereformeerde Kerk en met Kees Posma van Nehemia. Is er iets in de dienst waar u het meeste naar uitkijkt of denkt dat raakt mij nu al het meest? Ik denk het samen bidden. En dat hoor ik ook van andere jaren wel, dat er hier samen het Onze Vader wordt gebeden. Dat is een heel intens moment. Ja. Ik wens u een hele gezegende dienst toe. Heel veel succes ook gewoon, want het is een grote dienst. U gaat veel mensen natuurlijk toespreken samen met uw collega's. En we hopen dat we veel mensen kunnen raken dan. En dank jullie wel dat jullie met ons en voor ons dit doen. Graag gedaan. Meneer De Vries, voorganger van de protestantse gemeente. Onder andere een van de voorgangers van deze kerkdienst. Ja, Roem kwartier voor het zien, dan zal de kerkdienst muzikaal in ieder geval alvast beginnen. De band die had al aan het repeteren west. Neemt nou nog correct en we rustig op de achtergrond. En dan samen hier vanaf kwartier voor het zien, dan gaan we echt los, muzikaal zien. En vanuit 10 uur dan begint echt daadwerkelijk de dienst hier. Ja, De Vries zei het al, je kan je nog gewoon naar daar komen. Je zorgt op de achtergrond ik wel. Er stromen steeds meer mensen hier naar het documentatie op het grote podium waar ik de muzikale jongensconcerten plakvinden door we echt gewoon de kerkdienst. Dus kom je gewoon heen, er is nog zat ruimte. Je kunt erbij komen te zitten. En mocht dat net slagje, ja, bloot dan gewoon hier thuis zitten. Of weet je dan ook op dit moment binnen. Via kanaal 20, via rtvnof.nl, via Facebook, YouTube en alle livestreams die er binnen. En ook via onze radiozender. Hè. Als je onderwijs bent en je wil mij hartje of je wil het lekker op een radio mij beleven. Dan kan dat echt. Stem dan ik vooral op onze radiokanaal. Ja, dan denk ik dat wij ons voorbereiden gaan op die laatste momenten. Dat wij de verzwaring gaan dat we het zo mooi mogelijk bij hem thuis te zien en te harken krijgen. Als vrijwilligers ben we er weer klaar voor. Dus pak nog een kop koffie en bereid je alvast voor. En dan wens ik namens alle vrijwilligers jou een hele mooie, een inspirerende en vooral een gezegende dienstdag. Bedankt. U bedankt. Helemaal goed. Dankjewel.
Goedemorgen allemaal. Van harte welkom hier op de Zijl, in het hart van onze prachtige stad. Om 10:00 begint de dienst en wij beginnen alvast met een zing-in. Met het zingen van een paar oude bekenden. En we beginnen met Groot is uw trouw. Zingt u mee? trouw, iedere morgen opnieuw. Groot is uw trouw, u blijft immer dezelfde. Groot is uw trouw, die zal blijven bestaan. Groot is uw trouw, tot in eeuwigheid. Oké, alleen de vrouwen. Groot is uw trouw, vrouwen. Groot is uw trouw, iedere morgen opnieuw. Groot is uw trouw, u blijft altijd dezelfde. Groot is uw trouw, die zal blijven bestaan. Groot is Oké, mannen, bij nu. Groot is uw trouw. groot
bij elkaar niet in de naam van een van onze plaatselijke gemeentes. Maar wij zijn hier bij elkaar in de naam van Jezus. En samen mogen we zingen. Samen in de naam van Jezus. Zingt een lied voor God de Heer. En wees van harte zeer verblijd. En ik hoop ook dat u met een heel blij hart hier bent gekomen. Yes? Are you ready? Oké. Zingt een nieuw lied voor God de Heere en wees van harte zeer verblijd. God wil al hier met ons verkeren, hier wordt een huis voor
U en jullie allemaal heel hartelijk welkom in deze dienst. Fijn dat het kan in Dokkum en daar zijn we ook heel dankbaar voor. U en onze gasten, fijn om elkaar op deze morgen te ontmoeten. Ook de gasten die binnen zijn komen varen van de Marcol, fijn dat ook jullie bij ons zijn. Het gaat vandaag over samen bouwen. Ik weet dat kinderen allemaal een vel hebben gekregen om wat te knutselen. Een soort van kubus. Ja, het is bijna niet te doen of zo. Maar als jullie dat gedaan hebben en je hebt ze bij je, wil je dat even laten zien. Ik zie er daar één en ik zie er wel meer. En er gaat vandaag ook gebouwd worden. U ziet daar ook allemaal kubussen gebouwd. En tijdens de dienst zullen deze kubussen ook telkens veranderd worden. Samen bouwen. Samen bouwen in de naam van onze heiland, de Heer Jezus Christus. Hij brengt ons op deze morgen samen als heel verschillende mensen. Ook u die met ons verbonden bent via radio of tv, weet u ook van harte welkom. En ons gebed is dat ook deze dienst mag zijn tot de eer van onze God en tot opbouw van ons allemaal. En daarom mogen we elkaar ook een heel goede, maar bovenal ook heel gezegende dienst toewensen. We gaan nu zingen, bouw uw koninkrijk. En ondertussen zullen de kubussen weer veranderd worden. Dankjewel, Tom. Ja, en voordat we dat gaan zingen, hadden we nog een idee van, is het ook een idee om Dokkum nu te laten horen dat wij hier zijn? Om Dokkum te laten horen dat Jezus leeft en dat zijn kerk leeft. Wat zegt u ervan dat ik tot 3 tel en dat u juicht met alles wat in u is? Zijn heilige naam. Zullen we dat doen? Ik tel tot 3. En dan juichen we voor onze Heer, voor onze God. Oké? En ook als u thuis meekijkt, ik zou zeggen, doe de ramen van uw huis open. Doe de deuren van uw huis open en laat het over de straten klinken. Hier in Dokkum. Dat Jezus leeft. En juichen, lieve mensen, is iets heel bijbels. Het Oude Testament staat er vol van. Er werd heel wat afgejuicht voor die machtige God die wij aanbidden. Dus lieve mensen aan die kant, zijn jullie er klaar voor? Top, zijn jullie aan die kant er klaar voor? Ik tel tot 3 en laat je horen. En niet van het half, hè? 1, 2, 3. Hey! Heel goed, nog een keer. 1, 2, 3. Yay! Kom, vestig uw gezag. Wees koning in ons hart. En stel uw beeld in ons. Onthul uw doel met ons. Ontsteek de vlam van hoop opnieuw. Een laaiend vuur in onze ziel. Stort uw geest uit, laat uw kracht weer zien. Wij zijn uw kerk. Ik maak ons sterk in u.
Laten we gaan bidden. Heere onze God, wat een voorrecht en een zegen om op deze zondagmorgen bij elkaar te komen en bij elkaar te zijn. Samen in de naam van U, onze heiland, de Heer Jezus Christus, de grote overwinnaar. We geloven dat U ons bij elkaar hebt gebracht en dat we samen mogen zingen, dat we samen uit de Bijbel mogen lezen, dat we mogen horen wat U ons te zeggen hebt, dat we samen mogen zijn om te zoeken naar het plan van U met ons leven, om samen te bouwen. Om samen te bouwen op het ene fundament dat U zelf gelegd hebt en wat U zelf bent. En we bidden U, wilt U bij ons zijn? Wilt U bij ons zijn met Uw woord en met Uw Heilige Geest? Dat ook onze ogen mogen opengaan en wij U mogen zien zoals U gezien wilt worden. Dat onze oren mogen opengaan en wij dat woord van U mogen horen. Dat onze harten mogen opengaan, opdat U ook in onze harten Uw werk zult doen. En dat onze monden zullen opengaan om U te loven en te prijzen voor Uw goedheid, Uw trouw en Uw genade. We mogen hier samen zijn, met elkaar. En we bidden U om Uw zegen. Dat ook dit samen zijn mag zijn tot Uw eer en tot opbouw van een ieder van ons. We danken U voor alles wat U ons geeft. Dat we hier zo in alle vrijheid deze dienst kunnen houden. En we bidden U, wees in ons midden en maak ons blij met en door Uzelf. In Jezus' naam. Amen. Wij gaan verder met al mijn zonden, al mijn zorgen. Neem ik mee naar de rivier. We mogen alles voor Jezus neerleggen. Alles wat ons bezighoudt. Ons hele leven mogen we in zijn handen leggen. Al mijn zonden. Al mijn zorgen, al mijn zorgen, neem ik mee naar de rivier. Heer, vergeef mij en genees mij van
Welke vriend? Welke vriend is onze Jezus? Oké. Welke vriend is onze Jezus, die in onze plaats wil staan. Welk een voorrecht dat ik door hem altijd vrij tot God mag gaan. Dikwijls sterven bij veel vrede, Heer als terugkomt zonder weer. Juist omdat wij dan niet redden, heeft gedekt tot onze Heer. Leidt de weg. Leidt de weg soms door verzoeking, dat ons hart in strijden brengt. Gaan wij dan met al ons strijden, tot hem die verlossing geeft. Laat het niet door trouwen wezen, dat hij die ons lijden draagt. Jezus bindt ons hart genezing, Hij alleen is die ons leidt. Zijn wij zwak? Zijn wij zwak, belast, beladen, en ter weer gedrukt door zorg. Lieve Heiland, onze toevlucht, Gij zijt onze hulp en borg. Als ons vrienden ons verlaten, gaan wij terug tot de Heer. In zijn armen zijn wij veilig, en laat ons weer weer. In zijn armen. In zijn armen zijn wij veilig, en laat ons weer weer. Dan gaat de bijbellezing verzorgd worden door Judith Pen. Willen we met elkaar lezen 1 Petrus 2, vers 1 tot 10. Leg dan af alle slechtheid, alle bedrog, huichelarij, afgunst en alle kwaadsprekerij. En verlang vurig als pasgeboren kinderen naar de zuivere melk van het woord, opdat u daardoor mag opgroeien, indien u tenminste geproefd hebt dat de Heere goed is. En kom naar hem toe, als naar een levende steen, die wel door de mensen verworpen is, maar bij God uitverkoren en kostbaar. Dan wordt u ook zelf als levende stenen gebouwd tot een geestelijk huis, tot een heilig priesterschap, om geestelijke offers te brengen die God welgevallig zijn door Jezus Christus. Want daarom staat er in de schrift, zie, ik leg in Sion een hoeksteen die uitverkoren en kostbaar is, en wie in hem gelooft zal nooit beschaamd worden. Voor u dan die gelooft is hij kostbaar, maar voor de ongehoorzamen geldt: de steen die de bouwers verworpen hebben, die is de hoeksteen geworden. En een steen des aanstoots, een struikelblok. Voor hen namelijk die zich aan het woord stoten en ongehoorzaam te zijn, waartoe zij ook bestemd zijn. Maar u bent een uitverkoren geslacht, een koninklijk priesterschap, een heilig volk,
Een volk dat God zich tot zijn eigendom maakte. Opdat u de deugden zou verkondigen van hem die u uit de duisternis geroepen heeft tot zijn wonderbaar licht. U, die voorheen geen volk was, maar nu Gods volk bent. U, die zonder ontferming was, maar nu in ontferming aangenomen bent. Dankjewel Judith. Prachtig stuk is dat. Wij gaan zingen Ik heb u lief, o mij beminde. En ik moet u eerlijk aangeven dat het voor ons een nieuw lied was. Terwijl het lied al wat ouder is dan vandaag, zeg maar. Dus we hebben eigenlijk u heel hard nodig. Zingt u met ons mee. Ik heb u lief, o mijn beminde. En er worden prachtige blokken inderdaad gebouwd. Ik ben benieuwd. Sportkerk, hoe ver zijn jullie? Ze staan er, oké, heel goed. Helemaal goed. Ja, er worden ondertussen hele mooie afbeeldingen. Ik kan zelf niet zien welke afbeelding aan die kant er nu getoond wordt. Maar zullen we in ieder geval even een applaus geven voor die prachtige blok, hoe ze dat hebben gemaakt? Wij gaan zingen. Een wijs man bouwde zijn huis op een rots. En alle kinderen die ook die kubus hebben gebouwd, die zagen ook op die bouwplaats, zeg maar, dat liedje staan. En ik denk ook wel dat iedereen dit liedje kent, hè? Dat liedje is ook wel 100 jaar oud, denk ik, minstens. Een wijs man bouwde zijn huis op een rots. Oké, volle kracht vooruit. Komt-ie! Oh ja. Wijs man bouwde zijn huis op de rots. Wijs man bouwde zijn huis op de rots. Wijs man bouwde zijn huis op de rots. En de regen stroomde neer. De regen stroomde neer en de vloed kwam op. En de regen stroomde neer en de vloed kwam op. En de regen stroomde neer en de vloed kwam op. En het huis op de rots stond vast. Wijs man bouwde zijn huis op het zand. Wijs man
Wij bevinden ons hier vanochtend op het keerpunt. Op het keerpunt van de hel van het noorden, zoals de Elfstedentocht ook wel eens wordt genoemd. Vanochtend presenteer ik u graag het keerpunt van de geschiedenis, de Heere Jezus Christus. Met recht spreken wij over een tijd voor Christus en een tijd na Christus. Het bijzondere is dat hij graag ook het keerpunt wil worden in jouw persoonlijke geschiedenis. Zodat ook jij gaat spreken van een tijd voor Christus en een tijd met Christus. In onze tekst vanochtend zien we een scheidslijn die ons in tweeën splijt vanochtend. Zie, ik leg in Sion een hoeksteen die uitverkoren en kostbaar is. Wie in hem gelooft zal niet beschaamd worden. Voor u dan, die gelooft. Hij is kostbaar. Maar voor de ongehoorzamen geldt de steen die de bouwers verwierpen. Die is de hoeksteen geworden. En een steen des aanstoots en een struikelblok. De grote vraag vanochtend voor u op het keerpunt. Is Christus uw kostbare hoeksteen? Of is hij een struikelblok? Jezus was in zijn tijd een blok aan het been van vele mensen. Zo'n vervelende steen waar je je teen tegen aanstoot en die je het liefste wil weggooien. De religieuze orde probeerde hem te vermoorden. De rijke mensen die te gehecht waren aan hun bezit, gingen bedroefd heen. Mensen die te druk waren met zichzelf, lieten hem links liggen. Hij was een persona non grata voor een ieder die zijn eigen zorgvuldig vormgegeven leventje prima op orde had. En lieve mensen, er is in onze tijd niet veel veranderd. Zijn woorden zijn nog steeds ongemakkelijk voor hen die van alle gemakken voorzien zijn. Wij willen niet ons leven verliezen om het te behouden. Wij willen niet alles achter ons laten om hem te volgen. We zeggen tegen onszelf, het risico is simpelweg te groot. En bovendien is het niet ontzettend dwaas om te geloven in een God die zich liet doden. In een lam dat werd geslacht. In een verlosser die zich laat kruisigen. Voor de meeste mensen is dat dwaasheid en een struikelblok om te gaan geloven. Maar voor anderen is het juist de kracht en de wijsheid van God. Zij geloven en ze zijn niet bedrogen uitgekomen. Als Petrus hier spreekt over geloof, dan bedoelt hij niet het geloof in dat er iets meer is tussen hemel en aarde. Of geloven dat Jezus Christus daadwerkelijk heeft bestaan. Levensreddend geloof, levensveranderend geloof, gaat veel dieper. Het heeft te maken met voor de volle 100% vertrouwen op de dood, op de opstanding van Jezus Christus. Dat hij daarbij ook jouw zonden heeft gedragen, genageld heeft aan het kruis, zodat jij en ik schoon voor God kunnen staan. Mag ik vanochtend het verschil tussen geloven en vertrouwen ietsje dichterbij brengen? Op 22 juli van dit jaar, en misschien heb je het gezien, liep een Française over een koord 35 meter hoog in Parijs, van punt A naar punt B. Stel je nu eens voor dat je erbij bent en zij jou vooraf vraagt, geloof jij dat ik het kan? Je denkt misschien bij zo'n vraag, natuurlijk geloof ik dat. Je zult er vast goed op geoefend hebben. En je zou wel helemaal gek zijn als je het niet zou kunnen om het toch te doen. Dat is geloof. En naar dat soort geloof
is de Heer niet op zoek. Hij zoekt ons volledig vertrouwen. Vertrouwen wordt zichtbaar als diezelfde Française u strak aankijkt en zegt: fijn dat je gelooft dat ik het kan, maar ik heb hier een kruiwagen. Neem plaats en we gaan samen naar boven. En we gaan samen die tocht maken, 35 meter hoog, van punt A naar punt B. Dat is vertrouwen. En daar is onze Heer naar op zoek. Hij zoekt mensen die met hem willen wandelen, zonder veiligheidskabel. Die niet altijd maar de risico's calculeren, maar die bij hem als het ware in de kruiwagen of in de boot stappen. Bent u zo'n man? Bent u zo'n vrouw? De Heer Jezus kan voor u een kostbare steen worden in plaats van een struikelblok. En hoe hij dat kan worden, lezen wij in de eerste paar versen van ons Bijbelgedeelte. 3 stappen. De eerste stap is: wij moeten iets afleggen. Alle kwaadsprekerij, alle huichelarij. We moeten beseffen dat er grote hiaten zitten in ons leven, in onze moraal, in onze handel en in onze wandel. En dat we die onmogelijk zelf dicht kunnen metselen. Vergeleken met andere mensen doe je het misschien nog niet eens zo slecht. Maar vergeleken met de standaard van jouw schepper val je hopeloos door de mand. De eerste stap is om af te leggen. De tweede stap is om vurig te verlangen. Ons 4e kindje is recent geboren. Dezelfde gretigheid die zij laat zien als zij drinkt, zou bij ons zichtbaar moeten zijn als we kijken in de spiegel van Gods woord. Want in Gods woord, daarin komen we onze eigen dwaasheid tegen. Maar komen we ook de grootheid van God tegen. En de kostbaarheid van de Heer Jezus Christus. De tweede stap is om vurig te verlangen naar het woord van God, naar Christus zelf. En de derde en laatste stap: kom naar hem toe als de levende steen. Zoals de verloren zoon opstond en tot zichzelf kwam en wist: ik moet naar mijn vader toe. Zo mag ook jij de stap zetten naar God door Christus alleen. De keuze vanochtend hier op het keerpunt, misschien op het keerpunt van jouw leven. De keuze is aan jou. Blijft Christus tot jouw einde, jouw struikelblok, jouw weggeworpen steen? Dan kan ik u garanderen, vanuit datzelfde woord van God, dat de hel van het noorden verbleekt bij de gevolgen van uw keuze. En daarom moedig ik je aan om een keer in je geschiedenis te brengen. Leg af, verlang vurig en kom tot hem als naar een levende steen. En dan is deze belofte voor jou vanochtend: hij bestaat. En hij is een beloner voor een ieder die hem ernstig zoekt. Struikel toch niet langer over hem. Maak hem je kostbare hoeksteen, de sterke rots van je leven. Maarten van der Weijden, die topper, hij kwam net niet tot het keerpunt. Mijn gebed voor u is dat u wel tot uw keerpunt komt. Amen. We gaan een prachtig lied zingen. Als een hert dat verlangt naar vader, zo verlangt mijn ziel naar u. En ik hoop ook dat het voor jou, voor u geldt. Dat je weet dat je zonder Jezus reddeloos verloren bent. En dat alles wat we nodig hebben, dat het Jezus is.
als een hert. En voel je ook vrij om God op je eigen manier groot te maken. Dat mag gewoon zittend met je armen over elkaar. Maar je mag je lichaam daar ook bij gebruiken. Gewoon door je handen op te heffen naar de hemel, je armen te openen en te zeggen tegen God: Heere Jezus, hier ben ik. Heer, u bent mijn Heer en mijn God. Ik heb u zo nodig. Laten we zingen. Als een hert dat verlangt naar water zo verlangt, mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Als een hert dat verlangt naar water zo verlangt, mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Mijn aanbidding is voor u. Jezus Heer, wanneer ik aan u overdenk, zie ik een lijden zo ongekend. En steeds meer ervaar ik dat als Gods geschenk. Ben ik daar op dat moment? Ben ik daar op dat moment? Op dat moment zie ik u aan het kruis waar u leeft. En is mijn hart gebroken door wat u voor mij deed. Op dat moment van vreugde, op dat moment geef ik mij opnieuw. Op dat moment. Dat moment zie ik u aan het kruis waar u leeft. En is mijn hart gebroken door wat u voor mij deed. Op dat moment van vreugde, op dat moment geef ik mij opnieuw. Misschien is dit ook wel het moment om te zeggen: Heere God, hier ben ik. God die kent jouw situatie en er worden deze dagen hier heel veel feest gevierd. Maar wij weten allemaal heel goed dat het niet altijd feest is, ook in ons persoonlijk leven. Dat we soms wel aan de buitenkant lachen en vrolijk doen, maar diep van binnen ons diep ongelukkig voelen. Lieve mensen, wij hebben keihard Jezus nodig. En misschien heb je nog nooit die keuze voor Jezus gemaakt, of heb je hem lang geleden gemaakt. Ook al ben jij 1000 stappen van Jezus verwijderd, je hebt maar 1 nodig om terug te keren naar hem. En ook als je thuis meekijkt, je mag gewoon van je bank afkomen, op je knieën gaan, je handen opheffen naar God, naar de hemel en zeggen: Heere Jezus, hier ben ik. Dank u voor het kruis. Ik ben zondig, Heer. Ik kan niet zonder u.
En dan mag je weten dat God jou in liefde aanneemt. Want God is een liefdevolle vader. Die jouw geluk voor ogen heeft. En het allermooiste wat hij had, zijn eigen zoon, gegeven heeft voor jou. Omdat hij niet wil dat jij verloren gaat. Dank u voor het kruis. Hij droeg dat kruis voor ons, in onze plaats. Laten we zingen. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Strek je maar naar hem uit. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. En alles wat er is, kom op. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis. Dank u voor het kruis, o Heer. Op dit moment zie ik u aan het kruis waar u leed. En is mijn hart verbroken door wat u voor mij deed. Op dit moment van vreugde, op dit moment geef ik mij opnieuw. Mijn aanbidding is voor u. Mijn aanbidding is voor U alleen. u alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen. Mijn aanbidding is voor u. Mijn aanbidding is voor u. Dan geef ik het woord aan Herman de Vries. Lieve mensen, zo spreek ik u aan en luister u naar mijn volgende woorden. En vervolgens bent u aan het woord en luister ik naar u. Zo werkt dat in de communicatie, in een goede relatie. Als je tenminste iets wilt leren van elkaar en iets verder wilt komen, iets sterker wilt worden. En zo werkt dat ook met God. De kerk is het lichaam van Christus. En wilt u God dus vinden, dan kunt u zich wenden naar die kerk. Het is geen dood gebouw, maar mensen van vlees en bloed die zich wenden tot de levende God. Die blokken, die bewegen, die leven. Het is een voortdurende stroom van communicatie, woorden en klanken en troost en liefde. En ik kan dus in die stroom gaan staan en er deel van worden. Soms zeggen mensen, bestaat God wel? Waar is die dan?
Nou, loop gewoon een kerk binnen, zou ik zeggen, en daar hoort u dan God aan het woord komen. En dan ziet u mensen die naar hem luisteren. En u kunt mee gaan luisteren. Zo simpel is dat eigenlijk. Waarom zou God alleen maar een woord hebben die voor andere mensen is bestemd? En niet voor jou, voor u? Dat is een beperkte gedachte. En met zo'n gedachte doe je jezelf eigenlijk tekort. En zeker God tekort. En er nou niet tegensputteren, zoals mensen ook wat doen met elkaar. Van wat weet hij er nou van, of wat weet zij er nou van. Of ik heb nou even geen zin om met haar in gesprek te gaan. Ik doe even net of ik haar niet zie. Nou, dan zal er dus inderdaad ook geen contact zijn. Net als hij of zij er niet is en niet bestaat. Maar hij, zij is er natuurlijk wel. Maar je zult nooit weten of die man of die vrouw jou wat sterker had kunnen maken. En dan ligt dat niet aan het tekortschieten van die ander, maar aan jouw keuze om niet in die stroom van communicatie te gaan staan. Soms heb je de hele dag gewerkt en ben je gewoon aan het eind van de dag moe. Maar wat heeft zo'n dag nou eigenlijk opgeleverd dat van eeuwigheidswaarde is? En dat je over 10 of 20 jaar nog zult weten van die dag. Omdat we het te druk hebben, fietsen we snel verder, stappen we niet af. Om even met hem of met haar te praten die toch naar mij keek en die mijn aandacht zocht. Het had een gouden moment kunnen zijn. Misschien niet, maar misschien ook wel. Je zult het in ieder geval nu nooit weten, want je bent niet afgestapt. Geen tijd, te druk om af te stappen en die kerk in te stappen. Terwijl God daar sprak. Als de koning of de koningin naar Dokkum zouden komen om met u te spreken, dan zou je alle andere afspraken onmiddellijk afzeggen, want dat willen we natuurlijk niet missen. Maar elke zondag kunt u de koning van hemel en aarde spreken. En dat mis ik dan. En ik mis die andere mensen die daar wel waren, om die koning van hemel en aarde te zien. Om hem te vragen en naar hem te luisteren. Ik heb God leren kennen, maar ik heb hem ook leren kennen door wat ik van mensen mocht ontvangen. En wat zij mij verteld hebben over een relatie met God. Hoe zij door God bezocht werden en hoe zij door hem werden gezegend. En zulke gesprekken die brengen je verder, die helpen je verder. Vaak blijft er in onze gesprekken wat hangen bij, hoe gaat het met jou? Goed, dat is mooi, fijn, mooi dat het goed gaat. Nou, tot ziens dan maar weer en tot de volgende keer. Dat is leuk, maar het is eigenlijk niet zeggend en in ieder geval is het niet levensreddend. En heb ik dat dan nodig, levensreddend? Ja, dat heb ik nodig. Collega Kees Posma sprak daar al over. Want het gaat namelijk wel over leven en dood. Ik heb die mensen ook nodig. Over een ervaring met God. Over de Bijbel, over het kruis, willen ze me vertellen. Zij hebben het kruis gezien. Zij droegen het kruis. En zij dragen het kruis nu naar mij toe. Ik mag het aanschouwen. En ik heb gezien dat het die mensen moeite heeft gekost. Maar ik zie ook hoe ze door het kruis worden beschermd. En ik zie dat het kruis hen overschaduwt. God doet dus alles voor mij. Maar ik mag ook investeren in de relatie die God met mij aan wil gaan door dat kruis. Het gaat niet vanzelf. God doet dus alles, maar verwacht ook van mij een stap, een beweging, wat aandacht, een stukje daadkracht. En denk niet dat het je meer kost dan dat het oplevert. Het levert juist alles op. Hoe meer ik geef, hoe meer ik ontvang. Alles wat je ook zocht, dat kun je bij God vinden, bij dat kruis. En van hem ontvangen. Zeg het maar waar je mee zit. We hebben allemaal dorst. Er zit een bepaald verlangen in ons. We zoeken allemaal. En God wil het geven. In en door dat kruis, bij het kruis. En wie klopt, zal worden opengedaan. Een mooi beeld, lieve mensen, vind ik in dit verband het beeld van de lift. Een Rooms-katholieke zuster heeft dat beeld gebruikt en beschreven. Geloven, zegt zij, geloven, onze relatie met God, onze zoektocht, dat kun je eigenlijk wel vergelijken met een lift. Zo schrijft ze en zo zegt ze. Ik sta voor de lift, met mijn angsten, met mijn problemen en mijn zorgen en ik moet naar boven. Ik moet heel ver naar boven. Maar wat ik vraag en wat ik nodig heb, ja, dat is nogal wat.
En God zal het voor me doen. Hij brengt me inderdaad helemaal naar boven, zo ver als nodig is. Daar hoef ik niet aan te twijfelen, dat komt goed. Ook al is het hoger dan de wolken, ook al is het tot in de hemel, dan zal God mij daar naartoe brengen. Maar het enigste wat ik nu moet doen, is die stap zetten. Ik moet in die lift gaan staan. 1 stapje maar. De keuze maken om met God in zee te gaan. In de lift te gaan staan. En hem dus vertrouwen. Erop vertrouwen dat ik niet bezwijk onder de last van het kruis. Maar juist getroost en gezegend word door dat kruis. En dat betekent dus een omschakeling in gedachten. Het maken van een keuze. Van de fiets afstappen. En toch in gesprek gaan met hem of met haar. Kan beginnen met een gesprekje na de dienst. Met iemand. En die iemand leidt je volgende week zondag naar de kerk. Of zegt iets waar je over na gaat denken deze week. En zo is God dus onmisbaar in ons leven, maar zijn mensen dat ook. God heeft ons mensen gegeven om samen mee op reis te gaan. Door de woestijn, door het water, door de zee en in de lift. Niet alleen, maar samen. Want het is niet de bedoeling dat ik in mijn eentje arriveer. Maar dat Gods volk arriveert. En laat u daarom dragen. Laat u daarom naar boven dragen. Door het kruis. Door God zelf. En door wat Gods kinderen voor u willen betekenen. En draag zelf ook mee door die ene stap te zetten in die lift. En verwonder u. Verwonder u over wat er dan gaat gebeuren. Een compleet nieuwe wereld. En de mensen om je heen gaan het ook merken. En jij gaat het merken aan hen. En dat is wat Petrus bedoelt in het vervolg van hoofdstuk 2, vanaf vers 11. Steeds hoger komt het, steeds lichter, steeds mooier. En het is samen. En het voelt goed, het voelt fantastisch. Met mensen en bovenal met God. Geen enkele twijfel meer. En de zorgen worden lichter. Eindelijk, eindelijk, eindelijk. Dit is wat ik altijd al zocht. De puzzel wordt gemaakt. De blokken krijgen hun vorm. En het leeft. Het keerpunt kan vandaag zijn. Halleluja. Amen. Samen te bouwen. Met elkaar ook hier in Dokkum en in omstreken. Maar we kunnen er vanmorgen ook voor zorgen dat andere mensen op heel andere plaatsen kunnen bouwen. Er is een collecte. En die collecte is bestemd voor World Servants. De collecte wordt opgehaald door en voor 2 actiegroepen. De een vanuit Dokkum en de andere vanuit Damwoude. En het geld wordt gelijkelijk verdeeld. De actiegroep Dokkum die voert een actie voor een reis in de zomer van 2019. Ze gaan een school bouwen in Sierra Leone. Straks krijgt u een filmpje te zien van het afgelopen jaar toen er een school is gebouwd in Ghana. Dus een deel van het geld gaat dit keer naar Sierra Leone. Damwoude zamelt geld in voor Malawi om daar lerarenwoningen te bouwen. En een ander deel gaat naar Bolivia, waar een kliniek wordt gebouwd. Ik beveel deze collecte van harte bij u aan. Wij mogen hier bouwen, maar geef ook anderen de gelegenheid om te bouwen op andere plaatsen voor mensen die het heel hard nodig hebben. De Heere zegene u en uw gaven. We zijn hier in Ghana, we zijn een school aan het bouwen. Zoals jullie zien zijn we al een mooi eind opgeschoten. We maken een school met 3 klaslokalen en een soort van lokaal voor de hoofdmeester. En dat doen we omdat wij het belangrijk vinden dat kinderen op de goede manier naar school kunnen. En niet, daar hebben we het andere schoolgebouwtjes zoals je kunt zien. En dat is gewoon veel kleiner en anders en veel minder goed in elkaar gezet. Dus daarom maken wij hier dit mooie gebouw met z'n allen, met World Servants. Om zo dienstbaar te kunnen zijn voor de mensen die het minder hebben als ons.
En terwijl de collecte wordt opgehaald, gaan wij zingen God van Licht. In mijn twijfels en mijn verdriet, in mijn falen ontbreekt u niet. In uw liefde reist u mee, u bent rust als het stort op zee. Oh, oh. U bent rust als het stort op zee. In mijn onrust neemt u mijn hand, in mijn vragen houdt uw woord stand. In uw liefde reist u mee. U bent rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent rust als het stormt op zee. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, veilig naar de kust waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. Storm en golven vrees ik niet. In de morgen ze neemt mij niet. In uw liefde reist u mee. U bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent de rust als het stormt op zee. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, veilig naar de kust waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. U schijnt fel. U schijnt feller dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt feller dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt feller dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt feller dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, veilig naar de kust. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, veilig naar de kust waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. Waar u woont. Oké. We gaan nu over naar Ik zal er zijn. En Magiel die mag hem alvast inzetten. En we zingen een couplet en dan wordt er een gebed uitgesproken. En vervolgens zingen we weer een couplet en is er weer een gebed. Dus het is met elkaar verweven. Misschien wel een van de allermooiste liederen die we vanochtend zingen. Een lied van Sela. Hoe wonderlijk mooi is uw eeuwige naam. En je mag weten dat als we het over Jezus hebben, dat het degene is die er altijd al is geweest. Die er nu is, die er nu bij jou is, in jouw situatie ook kent. Maar er ook altijd zijn zal. Zelfs zijn naam is, ik ben die ik ben. En ik zal er zijn. Lieve mensen, we hebben een fantastische God.
tot het keerpunt te komen. Help ons om u te vinden, om u te zoeken, u te vinden. Als wij kloppen, dan zult u open doen en vice versa. Wij danken u, Heer Jezus, voor wie u bent en voor wie u wilt zijn. Amen. Een boog in de wolken als teken van trouw staat boven mijn leven, zegt ik ben bij jou in tijden van vreugde, maar ook van verdriet. Ben ik bij u veilig, u die mij ziet. Wij danken u voor de vreugde van dit moment en voor iedereen die blij is en dankbaar is, iets te vieren heeft. We danken u voor de zegen in ons leven. Maar er zijn ook mensen met verdriet. Heere God, wij bidden u voor hen die het moeilijk hebben. Broeder Volkert Jensma heeft gevraagd om voorbeden in deze dienst. In verbondenheid met honderden mensen om hen heen. Nu hij afscheid moet nemen van dit leven op aarde. Zijn kinderen moet loslaten en de kinderen hem moeten loslaten. Bidden wij u, Heere God, dat de hemel voor hen allen open gaat. Sla uw armen om hen heen. Leg hen aan uw vaderhart, voor nu en voor eeuwig. Wij bidden u voor een ieder die lichamelijk, die geestelijk lijdt. Schenk hen de zegen, de rust, de vrede, de liefde. Door het kruis van uw Zoon Jezus Christus, de levende Heer. De toekomst is zeker, ja eindeloos goed. Als ik eens moet sterven, als ik u ontmoet, dan droogt u mijn tranen, u noemt zelfs mijn naam. U blijft bij mij, Jezus, laat mij niet gaan. Ik ben, is uw eeuwige naam. Ondoenbaar aanwezig, deelt u mijn bestaan. Uw adembenemend, ontroerend dichtbij. Uw naam is ik ben en ik zal er zijn.
dank u dat uw Zoon Jezus ons samen heeft leren bidden. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in der eeuwigheid. Amen. We zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst. Nog een paar mededelingen. Na het zingen van de slotliederen, dat zijn er 2, is er koffie, thee en er is ook wat voor kinderen. Er lopen bij de koffie personen met gele hesjes rond en die kunt u aanspreken als u vragen of opmerkingen hebt naar aanleiding van deze dienst. En de blokken die door de Sportkerk zijn gebruikt tijdens deze dienst worden namens de organisatie aangeboden aan de verschillende kerken die afgebeeld staan op de blokken. U bent allen van harte uitgenodigd om nog even na te blijven en onder het genot van een kopje koffie elkaar te ontmoeten. Het thema was en is samen bouwen. De nadruk ligt denk ik op samen, samen in de naam van Jezus. En ieder met zijn of haar talenten en gaven. We hebben elkaar meer dan ooit nodig. Samen. Maar we mogen ook bouwen. Bouwen op de plaats waar God ons gesteld heeft. Samen bouwen op het fundament, de hoeksteen, Jezus Christus. En daar hebben we de zegen van onze God ook heel hard bij nodig. De zegen die we van onze God meekrijgen, laat ons zien en horen waar je ook naartoe gaat. Ik ga met je mee. Maar de zegen krijgen we niet alleen mee voor ons persoonlijk, maar ook om anderen tot een zegen te zijn. Ontvang dan Gods zegen met een biddend hart. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij en blijven met u en jullie allemaal. Amen. Dankjewel, Tom. Wij sluiten af met 2 heerlijke nummers. We beginnen met Ere zij aan God de Vader. Zijn de Heer
macht heeft ons vrijheid gebracht. Wij aanbidden, wij knielen voor Jezus. Groot is zijn troon, eeuwig zijn kroon. Overwinnaar zal hij zijn, over zonde, dood en pijn. Heel het rijk der duisternis, weet wie Jezus Christus is. Want hij is de hoogste Heer. Glorie aan God, glorie aan God, glorie aan God, glorie aan God. Kondigt het aan door de kracht van zijn naam. Heel de aard wordt vervuld van zijn glorie. Satan hij beeft, want hij weet, Jezus leeft. Hij is verslagen, het lam troont voor eeuwig. Want Jezus is Heer, hij is redder en Heer. Overwinnaar zal hij zijn, over zonde, dood en pijn. Heel het rijk der duisternis, weet wie Jezus Christus is. Hij is de hoogste Heer. Glorie aan God, glorie aan God, glorie aan God, glorie aan God. Heersend hem op de troon en zijn stem, zweet van liefde vervult ons met glorie. Heilig en vrij, alle tranen voorbij, eeuwig vreugde voor God, lof aanbidding. Waardig het lam, waardig het lam. Zing het uit! Overwinnaar zal hij zijn, over zonde, dood en pijn. Heel het rijk der duisternis, hij weet wie Jezus Christus is. Hij is de hoogste Heer. Glorie aan God, glorie aan God, glorie aan God, glorie aan Amen. Fijn dat jullie hier waren. Wel thuis. God zegen en tot ziens. En daarmee komen we aan het eind van deze live-uitsturing van de Tjerketjenst hier vanuit Dokkum Lies Jip op de snijners van de Admiraliteitsdagen, de 8e editie 2018. Een prachtige en bemoedigende tjenst hebben wij maken. Mij maken terug de 8 tjerken die hier deze tjenst samen voorbereid hebben. Een prutte mooie muziek hebben we het, mooie teksten hebben we het en ik een overdenking. We hebben denk ik wel wat we kennen, we hebben mij vierde kennen. Als RTV NOF zit deze uitsturing voor Van der Moon erop. Wij danken hem voor het zien en we hopen dat je hem genoten hebt van het dienst. Het zit er nog net op wat betreft de Admiraliteitsdagen, want we hebben vanmiddag ook nog te gaan. En natuurlijk is er in de stad ook nog van alles te doen. Dus kom absoluut hier langs in Dokkum. Ga zien wat je er al hier nog te beleven is. De afsluiter is s'avonds natuurlijk traditioneel vanmiddag de Atje Singalong. Atje en Friends van een beetje vanaf 3 uur. En wij nodigen hem nou van harte uit om af hier te komen. En als dat net slaagt, dan vanaf een kwartier voor 3 al in te schakelen via de televisie of de diverse livestreams. Want dan sturen wij dat echt weer rechtstreeks voor je uit. Voor nu wens ik je hem nog een noffelijke voortzetting van deze mannen. Lekker eten voor straks. En we zien hem graag hier of daar van een beetje weer een kwartier voor 3 bij de Atje Singalong. Tot straks. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwoudt en Dokkum en Kabel Noord.